van het genereren van foto's en video's tot het oplossen van moeilijke wiskundeopdrachten. Artificiële intelligentie is vandaag de dag overal te vinden. Zelfs ik ben AI. Oneindige mogelijkheden en dit is nog maar het begin. Wat wordt het volgende en neemt AI alles over? Vandaag kijken we welke invloed artificiële intelligentie al heeft gehad op de mediasector en wat ons in de toekomst nog te wachten staat. Mijn naam is Maarten Verwaes, ik ben een van de oprichters van Linecraft. Linecraft is een dienstenleverancier in de audiovisuele sector en onder de motorkap draait er heel wat artificiële intelligentie. We zien eigenlijk twee grote toepassingen van artificiële intelligentie in professionele media. Aan de één categorie van toepassingen vertrekt eigenlijk van live-action beelden van beeldmateriaal as we know it, waarbij artificiële intelligentie gebruikt wordt om de inhoud van de beelden te analyseren en op die manier opzoekbaar te maken. Omdat anders dan tekst is beeld, beschrijft dat zichzelf niet. Dat zijn pixels en waveforms in de audio. Een andere categorie van artificiële intelligentie is die waarbij synthetische beelden of audio worden opgewerkt. En dan hebben we het wel eens over generative AI. We staan er nog maar helemaal aan het begin. ChatGPT was misschien wel de grootste revolutie sinds de uitvinding van het World Wide Web ergens begin jaren 90 op internet. ChatGPT is een geavanceerd AI-systeem van OpenAI dat natuurlijke gesprekken voert met gebruikers. Getraind op grote hoeveelheden tekstdata, begrijpt het context en syntax om zinvolle antwoorden te geven over diverse onderwerpen. Het helpt gebruikers door vragen te beantwoorden en informatie te verstrekken, maar het blijft een AI zonder menselijke emoties of bewustzijn. Terug naar jou, Maarten. Linecraft is expert in de implementatie van AI-technieken op zo'n manier dat het bruikbaar is en een meerwaarde geeft voor de producent. Het is nonsens om te veronderstellen dat AI dat helemaal gaat overnemen. Dat mag ook de bedoeling niet zijn. Stel nieuws, de context is nieuws. Het is jouw job als journalist om unbiased, opiniëren, maar objectief context te geven bij wat er gebeurt. AI kan daar wat over hallucineren, maar kan nooit een objectief, unpaired, unbiased interpretatie maken van wat daar gebeurt. AI kan een prima hulpmiddel zijn om een stuk tekst aan te reiken, om voor ondertitels te zorgen. Maar ik denk dat je altijd een journalist wil hebben om de verificatie te doen en de kwaliteitscontrole daarvan te doen. En eigenlijk gaat hetzelfde voor documentairemakers en fictiemakers. Overal waar automatisering aan te pas komt, raden wij althans onze klanten aan om dat nooit blauw te laten. Ik zeg altijd tegen onze klanten, never leave AI unattended. Je weet niet wat dat aan toe is. Je hebt controle nodig van een professional. Ik kan bepaalde taken zelfstandig uitvoeren, met name repetitieve en goed gedefinieerde taken. Voor banen waar menselijke interactie, creativiteit of complexe besluitvorming nodig is samenwerking tussen mij en menselijke werknemers vaak effectiever. Terug naar u, Maarten. Wanneer het gaat over ethiek, moeten we in de eerste plaats kijken naar fake news met al zijn uitwassen. Dus in die tweede categorie van AI-toepassingen, waarbij beelden worden gecreëerd op basis van machine learning, dus eigenlijk hele archieven leegroven, verwerken, leren hoe beelden in elkaar zitten om dan te reproduceren, moeten we toch opletten wat daar opnieuw in scène wordt gebracht. Recent hadden we het voorbeeld van CD&V, die Jean-Luc Dehaene opnieuw in beeld heeft gezet. Ja, daar moet u toch bij afvragen of dat het tool en de middelen daar wel in overeenstemming zijn met elkaar. Hoe ik het zie zijn de ethische grenzen van AI de privacyzorgen, mogelijke vooroordelen in besluitvorming en de noodzaak van transparantie en verantwoordelijkheid.
Ook zijn er vragen over de autonomie van autonome systemen en de impact van AI op werkgelegenheid en veiligheid. Het is cruciaal om deze ethische uitdagingen aan te pakken voor een verantwoorde en ethische toepassing van AI. Laten we horen wat Maarten nog te zeggen heeft. Minecraft zal nooit een AI-toepassing proberen te verkopen die er alleen maar op gericht is om jobs overbodig te maken. Wat wij wel kunnen doen, zijn tools geven in de handen van journalisten om ervoor te zorgen dat zij sneller ruwe materialen kunnen verwerken en een nieuwsclip naar buiten krijgen. Een van de meest succesvolle toepassingen van AI is captioning of ondertiteling vandaag. Daar durven wij claimen dat de artificiële intelligentie ondertitels maakt die soms beter zijn dan wanneer ze handmatig zijn aangebracht. Voor de goede orde, ondertiteling lijkt een eenvoudig proces, maar dat is het niet. Het is niet ondertiteling is geen kwestie van de transcriptie knippen volgens 40 letters op een lijn. Ondertiteling is oneindig veel complexer. Binnen 10, 20 jaar, wat natuurlijk heel ver is, wordt AI wellicht commodity ingebouwd in professionele software. Je ziet het vandaag al komen. Avid, Adobe, DaVinci claimen allemaal text-based editing. Dus je hoort die eigenlijk zeggen, wij hebben spraakherkenning ingebouwd in onze software. Je moet dus geen bestanden meer exporteren om het elders te laten transcriberen en dan het resultaat met copy-paste terug binnen te brengen. Spraakherkenning is dat al bijna. Beeldherkenning zit nog niet op dat niveau, dus moet nog getraind worden op bepaalde gezichten en objecten en het is nog wat funky om die resultaten terug in de montagekamer te krijgen. Maar allicht gaat zich daar eenzelfde beweging afspelen, waarbij we ook zullen evolueren naar een situatie dat beeldherkenning vollediger en nauwkeuriger kan uitgevoerd worden. Natuurlijk sneller, dat is evident, maar ook vollediger en preciezer dan wanneer dat zou gebeuren met mensen. En dus wanneer die technologie goed wordt ingezet, betekent dat een meerwaarde voor ons als sector. Wanneer die technologie wordt misbruikt, dan zal dat aanleiding geven tot fake news en andere. Maar ik denk dat het onze métier en een stuk onze plicht is om ervoor te zorgen dat het op de juiste manier wordt ingezet. AI zal in de mediasector steeds meer worden ingezet voor contentcreatie, personalisatie van inhoud en betere aanbevelingssystemen. Het helpt bij het analyseren van gegevens, automatiseert redactionele taken en optimaliseert productieprocessen. Toch zullen ethische uitdagingen zoals bias en privacy kwesties aandacht blijven vragen. Hopelijk hebben Maarten en ik jullie een betere visie kunnen geven op hoe AI al toegepast wordt en wat er ons nog te wachten staat. Bedankt voor het kijken naar Technovation.